Die land is ons land met murg en wien. Die naaste dorp van ons is Nieuwoudtsville. Het is maar een klein dorpje. De helft van mijn familie blijft daar. De grond is al in mijn familie van die KhoiSan daar. De KhoiSan mensen hebben altijd geweten hoe om te overleven. Alle luisteren naar de natuur. Dat is wat ons vandaan komt. En dat is waar Rooibos vandaan komt. Zo heb ik ook maar leer kennis maken toen met alle, toen ik nu ook loop groot raak. Hij had alles gedaan met Rooibos. Hij had het gebruikt om er zijn en kruiden te maken. Hij had siep ook gemaakt van hem. En dat het lekker geproefd. Dat proeft nog steeds lekker. Ik is bijna gelukkig met onze Rooibos. Want hij strekt bijna ver. Hij gaat over zee op. Ik wonder wat we dan in Hollywood daarvan. Hij maakt mij nou donk. Ik weet nog niet of ik donk is. Maar ik voel nog zoals ik donk mis. Dat is beeld van mijn beetje rutig. Rooibos het nou die dag eerst in de morgen geraakt. Maar voor ons gaat het al eeuwenlang over rooibos. Ons bezigheid. Ja. Ons is trendsetters. Als ik hoor van alle producten wat van rooibos gemaakt wordt, dan voel ik trots. Dat voel of een deel van mij ook reis in de wereld. Dat is eerst onlangs wat de grote bezigheid gekomen. Maar dat heeft niks veranderd aan die rooibos dus ons in de maken. Met liefde en geduld en die wijsheid wat ons van ons voorvaders van die KhoiSan geëerd. De tijd was anders nog niet zoals machine wat hem gemalen heeft. Hij had hem gekapt. Met die bijl en stukjes gekapt. En dan had hij hem nou zo, hij had hem destijd gemaakt. Dan hier, die land is hard. Hij is verschrikkelijk koud als het nou winter is. Maar als het zomer is, als hij bitter warm. Als hij bitter warm, ja. Soms vloek ik die zon. Maar daarvan ook hij zie ons leven. De rooibos, hij vat nou eerst een beetje rein. Maar zijn eindelijke groei is die zon. Hij met bijna zon in de groei. Dat is dus een natuurlijke ont. Ons bak ook in die zon, terwijl ons met die plant meer. Allemaal van ons, alle generaties. Dat klinkt zoals een hemel, maar dat is voor ons zoals een hemel. Hij is dus moedersmelk voor ons kinders. Mijn achterkleinkinders gaan je net lief vinden. Ons is deel van die land. Dat is deel van ons bloed. Ons bloed is binnen in die rooibosplant.